Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. De grabbeltonne. Tomke en Romke en Cornelia zitten op een bank. Ze sjoggen naar de televisie. Klepperde klep door de brievenbus in de gong. Post! Romke stoot de gong in. Op een matte lijkt een kaart en een reclamefolder. Hij doet de kaart en de folder in de bek. Dankjewel, Romke. Kreerstien. Sjen, wat hebben we hier? Een kaart uit Spanje van boervrouw Minke en boerman Klaas. Ze zijn op vakantie. Wat haast nog meer, Cornelia? Een reclamefolder van een waterschotwinkel. Even lezen. Oeh, dat is leuk. Had ze lekkere bonken in die waterschotwinkel? Staat dat in die folder? Nee, Romke. Ze had geen bonken te keep, maar vol waterschot. Hier staat, uw waterschotwinkel is nee. Hij is heel mooi. En daarom is het het feest. Alle bij mij in de waterschotwinkel komen en dan krijgen ze echt een cadeautje. Oh ja, ik wil wel een cadeautje ha. Kom gauw, Cornelia. Wacht ze mee. Ik wil echt mee. Even later giet het van stap, stappende stap. Dat bent Tomke en Romke. En van hip, hop, dat is Cornelia. Ja, ik zie de waterschotwinkel al. Daar bij die vlaggen en ballonnen. Op een stoepenbleeuwen, jongens. Het is je hartstikke druk. Cornelia en Tomke gaan in de nieuwe winkel. Romke maar net in de winkel. Verboden voor honden, stiet er op een sticker voor het ruut. Wat flauw. Nou krijg ik vanzelf echt net een cadeautje. Stomme winkel. Romke giet met de snoet voor de etalage staan. Hij shot een hele grutte beer. En een poppenhoes. En een grutte spoortrein. En een boot met piraten. Hé, daar ben Cornelia en Tomke alweer. Dat is gauw. Zo, wat is het druk in die winkel. Wij moeten een keer de winkel maar eens beter beschermen. Als het net zo druk is. Wanneer krijg ik nou een cadeautje, Cornelia? Dat had de baas van de winkel beloofd. Ja, en beloofd is beloofd. Ik wil echt een cadeautje. Ik jou dat ik de cadeautjes al zag. Waar dan, Cornelia? Ik zie ze net. De cadeautjes zitten in een tonne. Zeg maar. In een tonne? Waarom zitten de cadeautjes in een tonne? Het is net een gewone tonne. Het is een grabbeltonne. Stek de honger in de tonne, Tomke, en hel je er maar een pakje uit. Tomke viel in de tonne. Er zitten een heleboel pakjes in. Viel er wat, Tomke? Ja, ik viel wat. Het is rond en zacht. Ik weet het! Dat is een bal! Toen viel een bal, Tomke! Nee, ik wil geen bal ha. Ik viel al wat oors. Het is hut en fjouwenkant. Wat zou dat nou wezen? Misschien is het wel een doze met blokken. Maar Tomke wil echt geen blokken ha. Hij viel heel nauw onder in de tonne. Opzitten, Tomke. Er binnen meer bij die het karabbelje willen. Tomke helpt een pakje uit de grabbeltonne. Hij squat het papier eraan. Uit het pakje komt een grutte kubus. En in de kubus zitten nog volle meer kubussen. Ze worden heel tijd lietser. Oh, dit vind ik mooi, Cornelia. Ik bouw een tour van Grut naar Liets. Ik wil een krabbelje. Dat wil de baas van de winkel net leiden, Romke. Grabbelje is voor bijen en net voor hoentjes. Cornelia helpt Tomke met de blokken. Ja. Ze schudt net naar Romke. Zo. Ik wil toch een cadeautje. Ja, zo. Hij loert om hem heen. En dan
springt er boppen op de grabbeltonne. De tonne wiebelt heen en weer. Romke, Romke, pas op! Maar het is al te let. Rommel de bom, de tonne valt op. Alle pakjes vallen op een stoepen. Romke slacht de poortjes voor de heren. net heel kwijzen. Dan gaat een pakje en ik er net. En dat is net eerlijk. Daar is de baas van de winkel. Hij sjoegt naar Romke. Die zit midden tussen de pakjes. In een mat er heel hut leidje. Joet is het feest. Voor alle bijen en voor hoentjes. Doe krijgt van mij een lekkere bonke. Even later rennen Cornelia, Tomke en Romke weer naar huis. Tomke bij zijn grote toer van kubussen. En Romke bij zijn bonken. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.